Roman Hendricks, de eerste dag vandaag bij NAC. Van harte welkom. Ja, dank u wel. Lekker getraind, dus top. Hoe was je eerste training vandaag, om maar gelijk met de deur in huis te vallen? Ja, lang geleden dat ik een normale training heb gehad, maar ik voel me goed, ik voel me fit. Ik heb lekker meegedaan, alles mee kunnen doen, dus lekker. Ja, want, kun je eens voorstellen aan onze supporters? Ik ben Roman Hendricks, 19 jaar, kom van Feyenoord, onder 21. Centrale verdediger, lang, snel. En ik hoop wat toe te voegen aan NAC het eerste. En wat voor type verdediger ben je? Felle, snelle. Ik hou van voetballen. Ik wil graag de oplossing zoeken tussen de linies. En ik hou ervan om een mannetje uit te schakelen. Je hebt vandaag voor het eerst getraind of in lange tijd. Hoe was dat afgelopen periode om in een onder 21 team te spelen? Ja, lastig, want je mag niet in teamverband trainen. Dus je traint in groepjes van 2 en eerst was dat 4. En dan train je vooral conditioneel en weinig met bal en geen partijtjes. Dus het is lekker om nu weer een normale training te volgen. En was het dan weer even schakelen of was het na korte tijd gewoon weer terug in het ritme en voetballen? Nou, het ging vrij goed vandaag, dus ik zit weer in het ritme volgens mij. Dus het was een eerste training. Wat vond je van het niveau? Merk je daar al verschillen? Ja, je speelt met een mix van ervaren jongens en jonge jongens en die al een tijdje samen speelt en gewoon derde staat in de keukenkampioendivisie. Dus het team draait gewoon en het niveau is hoog. Je komt voor een half jaar over. Wat zijn jouw doelen voor jou persoonlijk bij NAC? Ik hoop zoveel mogelijk te spelen en ik hoop het team te helpen met de ambitie om terug naar de Eredivisie te gaan. Dus dan zouden we elkaar wellicht volgend jaar weer kunnen treffen? Wellicht wel. Ik hoop het. Er zijn ongetwijfeld afspraken gemaakt uiteraard over bijvoorbeeld speelminuten. Wat kun je daarover zeggen? Nou, het is nu aan mij om te laten zien dat ik goed genoeg ben om te spelen. Het is aan mij om te bewijzen op de training aan de trainer te laten zien hoe ik ben, hoe ik speel en of dat goed genoeg is voor het eerste. We hebben natuurlijk ook te maken met een stukje wedstrijdfitheid. Je gaf het al aan, de laatste tijd niet heel veel getraind. Hoe zit het daarmee? Zou je bijvoorbeeld vrijdag al inzetbaar zijn? Nou, vrijdag weet ik niet, dat is heel snel. Vandaag op de training voelde ik me goed, maar vrijdag zal te snel komen. Dus even afwachten hoe het morgen is met de benen. Ja, even afwachten hoe het morgen is met de benen, klopt. Nogmaals, van harte welkom en heel veel succes gewenst bij NAC. Dank u wel.